Wij dagen je ticketje terug grauw. Ik is hem. En toen is Hieke. Hey, peerman op een boot. Veilig verstoppen, niemand die iets in komt. Tikkie. Willem is hem. Ik begin te stikken. En zodra van alles eruit valt. Ik ben bij de start en ik denk bij mezelf, ik moet draven, ik moet draven. Ik heb een opwarming in, push-ups, jumping jacks. Hoppa. Op een gegeven moment dacht ik, nou is het een mooi Tot wedstrijd. 2 keer verlen. Achterrecord. Gebeurt me net nog een keer. De straf is dat je een hele citroen op pieten matten. Dat is echt een zure bende natuurlijk. De tikker weet waar Elsien is. Toon wist net waar de tikker is. Dus dat is best wel spannend. Want Farras het wist, die op is nooit die achter die voor die de wist net waar de is. Zeer op de maps van oké, guys, is je een beetje in de buurt en Hieke. Hier naar links, want zodra wij eten de andere kant op. Ik ben echt super dom. Ik hoef mijn locatie helemaal niet te delen. Ik schrok mega. De wist nog net de tikker. Nee, maar Willem hier heel langs die locatie aan, hè? Ja, vet En wie zoek ik daar en Hieke, Jerk? Ja, dit en dat. Guys en Jennifer. Dus ik in die kant op. Jennifer doet die kant op. Ik weet wel, dit zie ik sneller dan mij. Yes! Nee! Er is nog een van. Veilig verstoppen. Niemand die iets in komt. De cameravrouw kan hem net iets bijhouden. Dus dan wist even, het lijkt net alleen nog op mij. Daar is ze! Daar is ze! Die cameravrouw! Oké, Hieke komt richting de Hema. Oké, de Hema is daar. De Hema is daar. Oké. Ze is heel dichtbij. Daar is Hieke. Ik zie daar iets. Ze mag me net zo zwaar niet zien. Kriejas. Oh, die gaat naar de andere kant op. Ze komt er samen, sowieso. Nee. Nee. Ze gaat de andere kant op. Ja, daar! Ik is hem. Dat kijk nooit aan. Ze krijgt vet snel. Zij heeft zo aan als konken. Dat kijk nooit in, Ellie. Ben ik slim. Daar is ze. Wij komen Zij stiert er gewoon samen met de chillen of zo. toch nog slim. Yes! Oh, Hiek is de tikker. Dan heb ik die het zat. Bij het startpunt hier in oerzicht hoe 3 verschillende punten. Als er een van de min kan, dan kon ik naar rechts. Niemand in de oor pakken. Zo. Nee, dan zie ik het al net. En in één keer stuk hier kom. Kom. Vet. Want Hiek is nog steeds tikker, toch? Bist nou tikker? Ik zeg niks. Sorry, cameravrouw, maar ik wil net tik worden. Ze zijn al die jaren in de buurt hier. Al die hoekjes. Al die stretches. Bist nou de tikker? Ik ben de tikker, daar ben tikker vol om. Want Hiek die spookt je wel ergens groen. Zodra het is achterom. Dus wat die het zat. We hebben gewoon net een ijsje, Ellie. Dus op een gegeven moment zie ik dus dat Willem en Jennifer bij elkaar zijn. En ik denk, mooi, nou kan ik ze pakken. Ze komen hier eronder. Wat even stoppen, even stoppen. Ja, dit is prachtig. Dit is prachtig, ze komen hier. Ja, waarom ik het gewoon niet? Ja. Daar kan ik ook nog achter, want ik zie in één keer iedereen precies de andere kant op draven voor werk 4. Nou ja. Sorry. Volgens mij is dit mijn locatie ervoor. En toen is Oh! Hieke. Rennen. Gaan. Hieke weg. Gone. Niet te vinden. Ik kom gewoon rustig weer op locatie. Ik denk van nou, lekker eens even shit op die kant van het speelveld. Hoe het daar erbij stiet. En op een gegeven moment dacht ik, hey, Hey, peerman op een boot. ik kom eraan! Ik weet niet. via die kant, ik echt er zo opkomen. Oh, je? Ik kan mijn locatie delen, dus je weet precies waar ik ben. Ik ga wij mooi pad met z'n allen, ja. Willem draagt daar, Laura is daar. Ik draaf voor het wetter. Plop, ik dik pap. Zender in het wetter. Zender in het wetter. Dus ik draaf eens. Hieke, stop! Stop, hè. Die zender is kwijt, net tikken. Ik ben nog wel even bezig. Ik pak die letter. Ik ben helemaal net nog even bezig. Ik wil gewoon net dat Hieke mij tikt. Is je er?
vieren, hè? Poten onder het liefheid. Dus we beginnen nooit voor de winst. De beste! Ja, nee. Jennifer, pas wel sneller wezen, want dat had geen nut zo. Net zo snel! Dit zal in hem achter mij. Oh, hoe zit het? Ben ik hier vreselijk mee bezig? Ik hoef toch net achter deze jongen aan te draven? Kamervrouw en ik, wij zijn een winning team. Wij verliezen net, tik hem om, wij verliezen net. Hoppa. Oh ja, boh. Shit, wat herinnert erin, die zit er achter de check te verstoppen. Kom maar achter mij, Jennifer. Nee, ik kan het meer. Dat is veel te snel. Nou, get dan achter iemand door, zoon. Oké, de laatste 10 minuten beginning. Maar ik heb echt honger. En dorst. En daar is een oplossing voor. De supermerk. Dit is het moment dat ik tik. Het lukt niet nog. 6 minuten op de klok. Guys, zit in de pois. Te chillen. Wat zijn jullie boys? Citroenenkeepje zeker? Nee. En vlak voor het guys de pois uitrent, krijg ik op je telefoon. Ik ben net te tikken. Ticketje voorbij, ticketje voorbij, ticketje voorbij. Ik heb gewoon verleden. Hey! Wil ik wat drinken? Helemaal klaar. Ga niet die citroen opeten. Ik vind het sappie. Nou, ik krijg als het voorbij is. Waarom is toch altijd winnen? Ja, ik ben gewoon heel goed hier anders. Ik ga lekker snoepjes en wat drinken. En wat mooi saai. Een citroen. Ja, nee, echt. Ik voel het helemaal niet. Ah, oké. Jenny, het is een sinaasappel. Het is een sinaasappel. Ah. Ja, dat ging deze oren helpen. Ah, oké. Oh, ik vind het zo smarig. Waarom moet ik dit wel? Nou, vond je het nou een leuke video? Like en abonneer. Ja, ik heb een handwasje. Laters.